als ik hier op Bonaire een rondje rijd, dan kom ik allerlei mensen tegen die hebben een canoe of die hebben een bron thuis of die kunnen een bron slaan en die hebben op een gegeven moment ontdekt dat er brak water zit. En dan roepen ze, oh, brak water, helemaal fout, stoppen, alles weggooien. En wij hebben planten gevonden die op brakwater kunnen groeien. We hebben zelfs aardappelen gevonden en worteltjes die half zeewater kunnen hebben. En die zijn lekkerder van smaak en die zijn zoeter. En voor Bonaire zijn er dus op de plekken waar brakwater zit en waar voldoende brakwater zit, daar zou je prima met brakwater dingen kunnen doen. En dat kan kleinschalig, dat kan in een canoe thuis in een klein kastje, of dat kan in een grotere kas, of dat kan grootschalig, misschien wel op plekken waar het water niet kan komen en het andere water moeilijk te brengen is. Nou, wat wij op Texel doen is dat wij afgelopen jaren meer dan 960 verschillende gewassen getest hebben. Dat gaat van aardbeien tot tomaten, tot sla, tot granen, tot sorghum, tot zoete aardappel. Daar zijn een aantal planten die het goed doen binnen de familie. Worteltjes bijvoorbeeld is heel interessant. We hebben een proef gedaan met worteltjes. 120.000 worteltjes hebben we getest in 12 rassen. Nou, er zijn er 2 rassen die het goed doen. En de andere gaan gewoon kapot. Die zijn gewoon dood. Dus wij kijken niet waarom. Wij kijken alleen, blijven ze leven? Nou ja, en misschien zijn dat wel de worteltjes die het hier op Bonaire doen. Maar misschien kunnen worteltjes helemaal hier hebben geen zin om op Bonaire te groeien. Dat kan ook nog. Maar ja, als ze wel zin hebben om te groeien, dan weten we in ieder geval dat ze tegen brakwater kunnen. Zout is eigenlijk altijd een vijand van mens en dier en plant. Maar wat gebeurt er nou als planten brakwater krijgen? Dan krijgen ze een verandering in hun systeem. Dat noemen we osmotische stress. Worden ze steviger. Dan worden ze een beetje als een vetplant. Dus ze maken meer suikers aan of meer zetmelen aan of meer van de stoffen. En dat betekent soms dat ze zoeter worden, soms dat ze bitterder worden, soms dat ze lekkerder worden, soms dat ze geurender worden, soms dat ze uit elkaar klappen en dat ze gewoon onmiddellijk doodgaan. Maar in principe, als wij hier worteltjes of nou welk gewas dan ook, paksoi of kolen leveren, dan weten we al dat de kolen, als ze het hier doen, dan weten we al dat ze lekkerder van smaak zijn dan de zoete kool. We komen dan bij iemand die zegt van ik heb een zoute bron. Dan willen we eerst weten hoe zout is het water. Dan willen we weten wat voor type grond die heeft. De grond moet het water doorlaten. Als het water op de grond blijft liggen, dan wordt het één grote zoutplas. Dus dat gaat niet. Dus het water moet door de grond kunnen zakken. Nou, dat is voor een groot gedeelte zal dat op Bonaire aan de orde zijn. Dan gaan we kijken van hoe moeten ze daar de grond bewerken, welke bemesting moeten we toepassen en hoeveel water moeten ze geven en welke zaden. En dat is eigenlijk het proces wat we in willen zetten voor mensen die eigenlijk gestopt zijn met groenten te telen, dat die zich aanmelden bij Rozemarijn de Jong en zeggen van luister, ik heb een put die is zout, kan ik er nog iets mee? Nou, dan zeggen we hoe zout is die? En dan gaan we kijken als die beneden de 12 decisiemens is, dat is een bepaald getal. Dat is ongeveer een kwart zeewater, dat is al heel zout, hè, want de overheid heeft gezegd 1%, dus dat is veel, veel minder. Dan kunnen wij daar groenten mee telen. Maar goed, we moeten eerst mensen hebben die de durf hebben om met brakwater iets te doen. En als niemand zijn vinger opsteekt, dan stap ik zaterdag weer lekker in het vliegtuig, ga weer lekker naar Nederland en ga daar mensen helpen in Bangladesh, want in Bangladesh doen we dat al voor 55.000 boeren. Daar zijn we begonnen met 5.000 of 500 boeren, 5.000 boeren, nu 55.000 boeren. En die telen na de moesson 3-4 maanden nog kolen, wortelen, allerlei gewassen, aardappelen, terwijl ze anders honger zouden hebben. Bonaire is het contact Rozemarijn de Jong. Het contact maken met ons en uiteindelijk hebben we dan een watermonster nodig. En een grondmonster nodig. En het is ook eigenlijk alleen maar bedoeld voor degenen die het zelf willen, voor hun eigen gebruik. Als we praten over commerciële uitrol, dus een grote kas van 3 of 4 of 500 vierkante meter,
Ja, dan praten we over andere belangen. Dan kunnen we wel adviseren, maar dat moet dan een commercieel bedrijf gaan doen.